Wij zijn gevraagd om hier een opleiding te verzorgen voor de Koninklijke Marechaussee in samenwerking met de lokale politie. Om hier een bikeropleiding te geven. En die bikeropleiding die duurt een week. Dus we zijn nu een week hier op Bonaire om de collega's op te leiden. En volgende week vertrekken we nog een weekje naar Curaçao om daar ook collega's op te leiden. Hoe ging het zover? Het ging ontzettend goed. Het leuke is dat ze samen in opleiding zitten, dus zowel de Marechaussee als de politie. Dat ze ook samen moeten werken, met de verschillende cultuurverschillen natuurlijk. Het heeft ons verrast hoe goed de collega's, ook de lokale collega's op de fiets zitten. En gewend zijn geraakt deze week aan het werken met de fiets en op de fiets. Ze leren allerlei procedures en vaardigheden, maar het begint al bij de basis. En de basis is conditioneel op de fiets. Dus kunnen fietsen, hard fietsen, lang kunnen fietsen. Balanceren op de fiets, dus heel handig worden op de fiets. Makkelijk op en af kunnen stappen, dat zijn heel wat basisdingetjes. En daarna gaan we uitbreiden naar allerlei procedures. Van heel makkelijk tot heel complex en heel moeilijk. Dat ze ook moeten kunnen schakelen. Meerdere verdachtes met allerlei geweldsmiddelen die erbij komen. En net als de wegen en zo, houden jullie daar ook nog rekening mee? Nee, want we fietsen op mountainbikes en die zijn bestand tegen alle soorten ondergronden. Het examen van de opleiding vindt morgen plaats. Dat is de laatste dag van de opleiding. Dus de opleiding duurt 5 dagen en de 5e dag is de examendag. En daar laten ze dus zien dat ze alles geleerd hebben en ook in praktijk kunnen brengen. Ze moeten verschillende procedures doorlopen. We zeggen niet van tevoren wat er gaat gebeuren. Ze krijgen een melding. Ze moeten fietsen na de melding. Ze moeten fietsen ter plaatse. En ter plaatse treffen ze een situatie aan. Er kunnen 1 of meerdere verdachten zijn. Die ze of moeten aanhouden of moeten verwijderen. En dat is de verrassing.